Minister David Abiyamufo van Natuurlijke Hulpbronnen geeft aan dat het een risico is om meer hydro-energie op te wekken in de hoop dat het zal regenen. Vandaag, voor aanvang van de vergadering van de ministerraad, zei de bewindsman dat er voorstellen zijn vanuit vakbonden om meer hydro-energie op te wekken en minder gebruik te maken van generatoren. Wij zeggen van, althans SPCS geeft aan op basis van data beschikbaar, dat er geen garantie is dat het gaat regenen en dat er op lange termijn nog voldoende opgewekt zal kunnen worden. Dus voor hun zeggen ze van het is moeilijk om het risico te nemen, want wat wij niet willen is dat wij een zodanige waterstand hebben in het Stuwmeer dat het niet meer verantwoord is om hydro-elektriciteit op te wekken. Want de consequentie is dat wij dan niet voldoende stroom zullen hebben voor dit verzorgingsgebied dat we IPAR noemen, dus Paramaribo en omstreken. Abiyamufo geeft verder aan dat de staat probeert te voorkomen dat de staat Soli Power Company in een zodanige positie komt dat die geen hydro-energie meer kan opwekken. Het beleid is dat dat de ontwikkeling nauwgezet gevolgd zal worden. Beetje bij beetje, stapsgewijs, zal men proberen meer op te wekken en nauwlettend volgen wat het waterniveau doet. Dus wij willen geen rigoureuze maatregelen nemen en waarbij de consequenties niet te overzien zullen zijn wat de stroomvoorziening betreft. De stroomvoorziening is wel gegarandeerd, besluit Abiyamufo.